We gaan praten met een man die onder het begin van het programma al even een mooi... Nou, ik neem het maar even de simmercolumn die Volkert Wesseling. Volkert, wat toest je vanmorgen naar de omroepkomst? Ja, de mensen komen in een auto. Ja, nee, ik net. Nee. Wie is de betrekker? Ja, ik dacht, nou moest wat over die trekker echt weten. Nou ja, ik zei dat is best. Maar dan kom ik mooi een trekker en een dikke dumper erachter. Nou, dat hebben we mooi oprijden. Dat is een beste knaap trouwens, dat ding. Ja, dat is net, het is geen wat is geworden. Ja, ik wel, maar nee, dat is grut materiaal. Had hij nou een bijzondere ribies van helimatten? Hoe zit het daar? Nee, gewoon trekkerrijbewijs. Ja, en aldoende leert men. Dus zou ik er dan op den duur ik maar omgaan. Ik wel handig. Net zonder reden, dus hij is het zelf al even in de bijzintje. Die trekker, dat speelt een rol in een van die vaststellings, hè? Ja, want dat is mooi. Ik ben de oude 2 hier natuurlijk elke dag druk dwaande west in groen verzet. Als trekkerschauffeur. En nou ja, de theatervrouw, de cultuursector, nou, die komt ook weer op gang. En nou, er werden wat organisaties, straatfestivals, nou, die belden op van, nou volk, het hashtag weer wat. Ah, ik zei, ik heb eigenlijk niks. Maar ik zei, ik kan wel wat verzinnen. En toen dacht ik, nou, wat ging dan doen? En toen dacht ik, ja, maar wacht eens even. Dan doen we een act, mijn trekker en dumper. En dan combineren we, nou alles weer hier mooi. Dan combineren we beide dingen even in één. En ik nog een beetje interactief ook, hè? Ja, zeker. Ja. En het mooie is van, de act is heel mooi geschikt voor straatfestivals, dwarsfeesten, tuinfeesten. Neem het al maar op. We kennen overal heen maar die trekker. En mensen die staan er mooi om die trekker heen. En ze hebben alle jaar gereageerd op een vacature in het groenverzet. Dus ja, dat is geweldig dat die mensen er dan al binnen. Maar ja, dan moeten we natuurlijk even zien van wat het beste kraammachinist wijzen kennen, het trekkerschauffeur en wat het beste groenwerker. Nou, dat bestaat uit een aantal oefeningen, al je interactie, beetje mixed met cabaret en natuurlijk al je trekkerspektakel en dat in je oren. Machtig. Is het echt een pure solo-show? Ja, het is een solo show. Ik heb hem te jaren mooi Marius Del Grasso, regisseur. Hebben de act betocht en zo op poorten zet. En al een paar keer spelen. En dat is machtig mooi. We zijn juist, want toen zei ze al even, ter plekke. Het is eigenlijk voor op locatie bedoeld. Ja. Maar horen we, er wist ik niet hoe het water mij doet qua interactie. Daar zit dus een protte improvisatie in, neem ik aan. Ja, echt. Hoe verhoudt zich dat verse teksten? Nou, zeg maar, in die act, nou, we zei, of voorstelling, het is eigenlijk een mini-voorstelling. We zeiden, nou, die wordt 30 minuten. En het is maar krijgt wat van groep als het van die neus heeft. En het mooie is van, nou, soms dan komt er weer wat uit het publiek weer om, kist er heel mooi op inspelen. Nou, en ik heb gewoon eigenlijk een oren om materiaal. Maar ik kan gewoon te plekken zien van, oh, we gaan even die cabaretkant op. Oh, we doen even wat meer interactie. Oh, nou, we kunnen wel even maar het publiek nog even weer wat uithalen. Dus het is een hele mooie, vrije act. Een vrije voorstelling. Vandaar de titel, krijgt wat? Ja, krijgt wat. Ja, en iedereen die zei het dan in groen verzet, als iets klaar is. Nou, dit is krijgt wat. Nou, ik dacht, ja, dan, het is krijgt wat dat wij weer optreden kennen. Dus ik dacht, ja, dan is er maar één titel te verzenden. En dat is dat het krijgt wat is. Ja, maar goed, zowel de creatieve kant als de harde werkerkant komen nog bij elkaar in één trekker dus. Ja, en dat is mooi. En het is gewoon heel van, we merken echt in de salon en in de theaters, nou, daar heeft elkaar het verkeerd te krijgen. Nou, daar is nog best wel wat aan de hand. Dat gaat nog net eigenlijk zo goed erin, maar. En toen dacht ik van, ja, iedereen die gaat nog lekker naar boeten daar. En het mooie is van, ja, als wij maar die trekker ergens komen, als het nou in een tuin is of op een parkeerterrein, of wij brengen eigenlijk dan echt weer cultuur en theater bij de mensen in de buurt. En dan hoeven ze net een kaartje te kopen. Dus ik dacht, dan is het probleem ook oplost. Voor meer informatie, waar maakt mensen wezen? www.volkertwesseling.nl. Daar kunnen mensen de speellijst bezien. En we beginnen ik naar Soest. Wij naar Herman Herman van trekker. Veen. Ja, al het spul op het diepbladeren en we toeren erheen en we zeggen, goeie, daar winnen we.
Dus er zit heel wat moois in het vet. Wat Herman, hoe lang heeft hij net zien al? Dan? Herman heb ik oorlijk al net jongen. Vanwege de COVID. Ja, jammer. Maar die krijgt nog een trekker door de vlier. Hij beginnen om mijn trekker, dan stroeven ze die kant op. Leest het gasveldje wel heel Ja, daar, ja, hè? Want, ik beloof. daar is hij scherp op. Ja, nee, dat hoe ik wil geen gedoe hebben. En ik in Jestermar ben we te vinden in Burgum. En ik hoop, die trekker is overal welkom wat mij betreft. Dat we, overal wat hinderheden kennen. Volkert Wesseling, hij leeft weer. Ja, creatief, theaterman. Nou ja, mij horen we druk met zijn trekker. En om dat te combineren, dat mag maar eens even zien op de diverse dorpsfeesten. En via zijn site is dus meer informatie te krijgen. Volkert, dank u wel. Succes, jongen. Ja, dank u wel. Machtig mooi.